100 kilometer geldt zeker niet voor de politie. Zeg het maar, dokter. Jonge vrouw, gewurgd. Gisteravond zo tussen 10 en 12. Zedenmisdrijf? Geen sporen. Ondergoed zat keurig. Ze is hier waarschijnlijk gedumpt. Er zijn geen sporen van een worsteling of een gevecht of zo. Het is verschrikkelijk. Het is altijd verschrikkelijk, Vera. Sandra Jochems, 20 jaar pas. Nog eens bekend van de familie. Ja, vader in Noord, maar willen jullie niet eerst naar het bureau? Waarom? Jochems. Het is een nicht van onze wachtcommandant. Godverdomme. Weet hij het al? Nee. Gaat het, Thijs? Ja. Pak die klooster, Jochems. Ik heb rekenen. Ze hebben me gisteravond nog gebeld. Hoe laat? Een uur of 10. Ik was niet thuis. Mevrouw zei dat ze me snel wilde spreken. Wil je met iemand praten? Blijf jij even hier, Keizer? Ja. De vader van het slachtoffer heet Geert Hendricks. En ze woonde samen met ene John de Weijer aan de Herengracht. Oh, dat is duur. Wat doet hij voor de kost? Hij heeft een consultancybureau. Adviseert de gemeente over het drugsbeleid. Ze aan moeten met coffeeshops, ecstasy, dat werk. Vader woont in Noord. Bijstandsuitkering. En een strafblad. Inbraken, dronkenschap, mishandeling. Doe maar. Hoe gaat het met Jochems? Geen pijl op te trekken. Hij kan wel wat extra aandacht van de chef gebruiken, commissaris. Spijt me verschrikkelijk, maar ik zit 2 dagen vast op het hoofdbureau. Jaarlijkse budgetvergadering. En dan kunt u niet even gemist worden. Als ik er niet bij ben, dan harken de collega's zo 10% van mijn begroting naar zich toe. Het zijn een stelletje haaien bij elkaar. De Amsterdamse commissarissen haaien? Ik zie je overmorgen met een verdachte, hoop ik. U weet Hendricks en uw dochter Jochems, hoe kan dat? De naam Hendricks was niet goed genoeg meer, hè? Je loopt niet over van verdriet. Kijk nooit meer naar de oude heer op. Gek, hè? Verwaarlozing naar de dood van de moeder. Mishandeling. Ik kwam van het verdriet, snotneus. Laat je wel eens gaan. Criminelen over de vloer. Uit de adellijke macht gezet. En dan komt zo'n ondankbaar kind niet elke zondag met een bosje bloemen aan. Onbegrijpelijk. Een keertje langskomen voor een bakje. Is dat nou te veel gevraagd? Nou, volgens mij heb je helemaal geen koffie in huis. Zuip je nog steeds elke dag? Meer dan jij en je hele familie in een jaar op kunnen. Wanneer heb je Sandra voor het laatst gezien? Een half jaar geleden kwam ze me zeggen dat ze me nooit meer wilde zien. Ik moest van die gozer van haar, hè, waar ze nou mee hokt. John de Weijer? Hoe heet die zo? Haalt zijn neus op, hè, voor ons soort mensen. Waar was u vannacht tussen 10 en 12 uur? Dag hier. Hier dan, thuis. Geen getuigen? Wat dat? U moet zich de komende dagen beschikbaar houden. Ik eis dat jullie met groot materieel uitrukken om die klootzak te vinden. Dan moet je bij de brandweer wezen. Ding niet op me door. We zullen u wat vragen moeten stellen. Ja.
Ja, dat begrijp ik. Had Sandra ruzie met mensen? Vijanden? Sandra had nooit ruzie. Wanneer hebt u haar voor het laatst gezien? We hebben gisteravond een hapje gegeten in restaurant Duende. De hele avond? Nee. Ik had om 8:00 een vergadering in het stadhuis. Commissie drugs en veiligheid. Hoe laat was u thuis? De vergadering was om 12:15 afgelopen, dus 12:30. Maar toen zat Sandra al lang in de escape. Disco. Daar werkte ze 3 avonden in de week. Vanaf 9:30. Hoe laat kwam Sandra gewoonlijk thuis? 5:00, 6:00. Toen ik vanochtend wakker werd, was ze er niet. Het kwam zelden voor. Het is gewoon door mijn hoofd. Ik denk, er zal toch niks gaan. Sorry. We laten u nu even met rust. Zou u morgenochtend nog even op het bureau langs kunnen komen? Meneer de Kok. Sandra. Is Hoe zeg je dat? Hebben ze haar misbruikt? U kunt gerust zijn. Dank u. Hoe is het met hem? Ja, hij weigert naar huis te gaan. Controleer hem even op het lijstje. Met je koppijn. Weet je al wat? Vertel eens wat meer over Sam.